In 1 Korintiërs 12 vanaf vers 1 sê die Bybel soos volg. In 1 Korinthe hoofdstuk 12, vanaf vers 1 zegt de Bijbel als volgt. Wat die geestelike gawes betref, broeders, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat julle heidene was, weggevoer na die stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God spreek, Jezus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jezus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Vers 4. Daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. En daar is verskeidenheid van bedieninge, en tog is dit dieselfde Here. En daar is verskeidenheid van werkinge, en tog is dit dieselfde God, wat alles in almal werk. Vers 7, maar aan elkeen van ons word die openbaring van die Gees gegee, met die oog op wat nuttig is. Want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee, en aan 'n ander 'n woord van kennis, vanweë dieselfde Gees. Vers 9, aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees, en aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van die geeste, aan 'n ander werkinge van kragte. Het ek iets uitgelaat? Aan 'n ander allerhande tale, aan 'n ander uitleg van tale. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik uitdeel, soos hy wil. As u wil kan u volg in Handelinge, die 2de hoofstuk. Als u wilt kunt u in Handelingen, hoofdstuk 2, ook volgen wat ik nu ga zeggen. Ek hoop u vind dit interessant om na die Afrikaanse taal te luister. Ze lachen, dus ze hebben het begrepen. Nee. Jy kan dit wat tolk. Ek sê, ek hoop u vind dit interessant om na die Afrikaanse taal te luister. Ik hoop dat u het interessant vindt om naar de Afrikaanse taal te luisteren. Afrikaans is 'n dogtertaal van Nederlands. Afrikaans is ontstaan uit het Nederlands. Reeds 350 jaar gelede het die Hollanders in Indonesië besigheid gedoen. Zo 350 jaar terug zijn de Nederlanders naar Indonesië geweest. En toe hulle om die suidpunt van Afrika gevaar het, het hulle 'n handelspos daar geskep. En toen ze rond de zuidpunt van Afrika gingen, hebben ze in Kaapstad een handelspost ingericht. En baie van die Nederlanders het so baie van Afrika gehou dat hulle sommer daar gebly het. Veel Nederlanders vonden het zo'n geweldige plaats om te zijn dat ze daar gebleven zijn. En dis waar ek vandaan kom. En dat is waar hij dus vandaan komt. My voorouders kom uit Friesland. Zijn voorouders komen uit Friesland. My naam is Lemmer. Zijn naam is Lemmer. Aan my vader se kant kom my voorouders uit Normandië in Frankryk. Vanaf zijn vader zijn kant komen de voorouders uit Normandië in Frankrijk. Dis waarom my agternaam my Van Du Plessis is. Du Plessis. Die is niet Duplessis, maar Duplessis, Frans. Shakespeare het gesê, what's in a name? A rose by any name would smell as sweet. So jy kan my enigiets noem net wat jy wil en hoe jy dit wil uitspreek. My vrou kom ook, haar voorouders uit Nederland. De voorouders van mijn vrouw komen ook uit Nederland. En in die jaar 2004 het ek by pastoor Kees Wittenberg in Hoorn gaan bedien.
In het jaar 2004 hebben we Lemmer du Plessis uitgenodigd om over de wederkomst te spreken. En toen was hij bij ons thuis, samen met zijn vrouw. En dan kun je die story zelf verder vertellen. Welke historie wil ik dat ik vertel? Oké. Het was zo dat onze dochter was daar ook. En zij kwam toen in de tuin lopen. En Helen heeft toen een fotootje van haar genomen. Het fotootje is mee naar huis gegaan. En op een dag zag haar zoon dat fotootje op de computer en zei: wie is dat meisje? Hij kreeg interesse voor wat hij zag. En toen bleek het dus onze dochter te zijn. En op een gegeven moment zijn zij in mailcontact met elkaar gekomen. Dus ze hebben elkaar ongeveer 3/4 jaar à een jaar per mail leren kennen. Ze hebben elkaars gedachten uitgesproken. En in feite is er een digitale liefde ontstaan. Dat was een hele bijzondere situatie. Kan hij dat zeggen? Digitale liefde? En het jaar daarna kwam hij mee met zijn ouders naar Nederland. We hadden hem weer uitgenodigd om te spreken. En toen was daar die ontmoeting. Dat was heel spannend. Hoe zou dat aflopen? En dat ging aanvankelijk nogal moeilijk eerst. Want er was niet meteen de klik met het zien van elkaar. En ik weet nog dat ik met mijn dochter in de auto zat. Het was de laatste dag bijna dat ze in Nederland zouden zijn. En toen zei ze: papa, er wordt van mij verwacht dat ik van hem ga houden. Maar ik hou niet zo makkelijk van een man. Ik zeg: nou ja, laten we bidden wat God wil. En dat hebben we gedaan. Had ik nooit moeten doen. Dus dat hebben we samen in de auto gedaan. En de volgende dag, op de dag van hun vertrek, had God de liefde in haar hart voor hem gelegd. Dat was echt heel bijzonder. Toen zegt ze: ik wil hem een kusje geven. Dus ze zijn uit elkaar gegaan met een kus. En kort daarop, een half jaar later, kwam hij in Nederland. Ja, en toen sloegen de vlammen uit de pan. Ze werden verliefd en er kwam houden van. En nu zijn ze al 7 jaar getrouwd. En ze wonen in Montague. Ze hebben daar een prachtige gemeente. En werken hard voor de Heer. En het is werkelijk wonderlijk zoals God het geleid heeft. Want ik geloof dat dat is gebeurd. God is werkelijk een voorziener. God is echt een voorzienende God. Zoals daar van jullie is wat wil trouw, de Heer zal voor je voorzien. Dus als hier mensen zijn die nog willen trouwen, God zal voorzien. Ik heb mijn vrouw de eerste maal in een zwembadpraak gelopen. Ik heb mijn vrouw voor de eerste keer ontmoet in een zwembad. Toen was zij nog op school en ik was al volwassen. Toen was zij op school en ik was volwassen. Nou, zij heeft mij zo mooi gelijk. En ik vond haar zo mooi. En zij is nou nog voor mij mooi. En ze is nog steeds mooi voor mij. Ik ben zo blij, Helen, dat je samen met mij kan wees hier die bezoek aan Nederland. Ik ben zo blij, Helen, dat je hier samen met mij in Nederland kunt zijn. En dat ons samen aan God eer kan geven in Almere vanmorgen. En dat we samen God kunnen loven en prijzen hier in Almere vanmorgen. Handelingen 2. Handelingen hoofdstuk 2. En toen die dag van die Pinkster, ik ga dit in Afrikaans zeggen, dan volg u dit in uw Bijbel. Vers 1. Ik ga dit in Afrikaans zeggen, ja, en dan volg u dit in die Bijbel. Ik ga dus in het Afrikaans vertellen en u kunt het samen met mij volgen in de Bijbel. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid, soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom en die menigte saamgestroom en was in die war,
want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was almal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is almal wat daar spreek dan nie Galileërs nie? En hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Parters en Meders en Elamiete en die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië en Pamfilië en Egipte en die streke van Libië by Sirene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jodegenote, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En was almal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soet wyn. Maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. In die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom, en ook op die diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort. En ek sal wonders gee bo in die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Gee aan die Here 'n lofoffer. Prys die naam van die Here. Julle seuns en julle dogters sal profeteer. Julle jongelinge sal gesigte sien. En julle ou mense sal drome droom. Glo u dat die Heilige Gees hierdie wonderwerke doen? Gelooft u dat de Heilige Geest zulke dingen kan doen? Glo u dat die Heilige Gees sy gawes in die kerk distribueer? Gelooft u dat de Heilige Geest de gaven hier in een gemeente kan uitdelen? 2 weke gelede was ek in Suid-Afrika in die Noordweste besig om te bedien. 2 weken geleden was ik in het noordwesten van Zuid-Afrika om daar te werken. En op die Vrydagoggend, dus nou Vrydag 2 weke gelede, lui my telefoon om 10:15. En 2 weken geleden, zo rond deze tijd, ging mijn telefoon om 10:15. En 'n manstem vra vir my, kan jy my onthou, my naam is Pieter Stolz. En een mannenstem die zei, kun je nog herinneren, mijn naam is Pieter Stolz. Ek sê nee, ek kan jou glad nie onthou nie. Ik zeg, nee, ik kan jou echt niet onthouden. Hy sê, jy het my gedoop in Desember 1971. Hij zegt, jij hebt mij gedoopt in december 1971. 44 jaar gelede. 44 jaar geleden. Toe ek pas begin het in die bediening as 'n jong predikant. Toen ik pas was begonnen als een jonge predikant. So die Here was goed. Ek dien hom al 44 jaar in die bediening. Dus de Heer is goed. Ik ben al 44 jaar in de dienst van God. En ek en Helen is al 43 jaar getroud. En Helen en ik zijn al 43 jaar getrouwd. Dus 2 wonderwerke wat plaasgevind het. Dus er hebben 2 wonderwerken plaatsgevonden. Soveel jare ononderbroken in die bediening en soveel jare ononderbroken getroud. Dus zoveel jaren ononderbroken. Fantastisch. Ons oudste seun is in die hemel. Onze oudste zoon, die is in de hemel. Ons jongste seun is 'n pastoor op Montague. En onze jongste zoon is een pastoor, een voorganger in Montague. En ek en die man is familie van mekaar. En wij zijn dus familie van elkaar. Loof die Here. Looft God. Halleluja. Ek sou nooit kon dink dat ek familie in Holland sou kry Ik zou nie. nooit kunnen denken dat ik familie in Nederland zou krijgen. Maar God het 'n manier om op 'n wonderlike wyse te werk.
En God heeft manieren om op wonderlijke wijze zijn werk te doen. U verstaan seker omtrent alles wat ek sê, U verstaat waarschijnlijk het meeste wat ik zeg. maar ek laat hy dit maar vertel, want daar is toch iets wat u miskien nie verstaan nie. Ja, er zitten soms woorden tussen die het lastig maken om het goed te volgen. Hy sê, my naam is Pieter Stols, jy het my gedoop in Desember 1971. Hij zei dus, mijn naam is Pieter Stols en u hebt mij gedoopt in 1971. Ek was 21 jaar oud en nou is ek 65. Ik was 21 jaar oud en ik ben nu 65 jaar. En ek dien die Here nog al die tyd aan mekaar. En ik heb sinds die tijd steeds de Heere gediend. En daar verskyn van my prediking op televisie in Suid-Afrika. En er zijn verschillende van mijn predikingen worden getoond op de televisie in Zuid-Afrika. Hy sê vir my, ek kyk na jou op televisie. Hij zei, ik keek vaak naar jou op de televisie. Maar ek het gevoel ek moet jou vandag skakel. Maar ik heb het gevoel dat ik vandaag met jou moet telefoneren. En dat ek vir jou moet vertel dat ek die Here nog altyd dien. En dat ik tegen jou moet zeggen dat ik sinds die tijd ook, sinds mijn doop, En die dat altijd gediend heeft. En dat ek vir jou 'n kort getuienis wil gee waarvan jy nie weet nie. En dat ik een kort getuigenis met jou wil delen waarvan jij het niet geweten hebt. Hy sê in 1973 was hy die pastoor op die klein dorpie Groblersdal. Hij zei, je was in 1973 toen nog een voorganger in een heel klein dorpje Groblersdal. My vader was in daardie hospitaal opgeneem en hy het op sterwe gelê. En hij zei, mijn vader lag toen in het ziekenhuis op sterven. Hy was in 'n diep koma en die dokters gesê die kinders moet kom om te kom afskeid neem. Hij was dus in een diepe coma en de dokter had gezegd, de kinderen moeten komen zodat ze afscheid van hem kunnen nemen. Hy sê maar toe het ek en twee van my swaars jou by die pastorie gaan haal. Hij zegt, en ik heb toen 2 van mijn zwagers gevraagd om jou uit de pastorie te halen. En toe het jy hospitaal toe gekom en vir my pa 'n kort eenvoudige gebed gebid. En toen ben jij naar het ziekenhuis gegaan, toen heb jij een kort gebed voor mijn vader gedaan. En nadat jy gebid het, het jy so na my suster toe omgedraai. En nadat jij voor hem gebeden had, draaide je om naar mijn zuster. En jy vra vir haar, wat is jou naam? En jij stelde toen haar de vraag, hoe heet jij? En sy sê, my naam is Tokkie. Ze zegt, mijn naam is Tokkie. En toe sê jy vir haar, En toen zei hij tegen haar, oor 'n halfuur gaan jou vader sy oë oopmaak en hy gaan vra vir kos. over een half uur doet jouw vader zijn ogen open en dan vraagt hij om wat te eten. En so is ek toe daar weg. En ja, daarna ging hij gewoon weer weg. Hy sê, en 'n halfuur later het my vader sy oë oopgemaak. En hij zei, en een half uur later deed mijn vader zijn ogen open. Vanuit 'n sterwensbed waar hy in 'n diepe koma gelê het. En vanuit dat bed waar hij op lag, waar hij lag te sterven en in coma lag. Maak hy sy oë oop en hy sê, waar is my vrou? Ek soek iets om te eet. En toen deed hij zijn ogen open en zei, waar is mijn vrouw? Want ik wil iets eten. Die volgende dag het die dokters hom uit die hospitaal ontslaan. En de volgende dag hebben de dokters hem uit het ziekenhuis ontslagen. Ek vra vir hom, en hoe lank het jou vader nog agterna geleef? En ik vroeg hem toen, hoe lang heeft je vader daarna nog geleefd? Hy sê 10 jaar. Hij zei, 10 jaar. Halleluja. Dit hoor ek 2 weke gelede, Dat hoorde ik dus 2 weken geleden. vir die eerste maal, Voor de eerste keer. nadat dit 42 jaar gelede in my bediening plaasgevind Nadat het. het 42 jaar geleden in zijn bediening heeft plaatsgevonden. Vir 42 jaar hou God hierdie getuienis van my af weg. Voor 42 jaar lang heeft God het getuigenis van hem verborgen. Die Bybel sê in 1 Timoteus 5 vers 24 en 25. De Bijbel zegt in 1 Timotheus hoofdstuk 5 vers 24 en 24 25. en 25. Hy sê die sondes van sommige mense is baie duidelik en gaan voor hulle uit na die oordeel, maar volg ander eers agterna. Miskien kan jy dit vir ons lees, dankie. 24 en 25. 1 Timotheus 2 5. vers 24 en 25. Ja. Van sommige mensen zijn de zonden overduidelijk nog voordat er over geoordeeld wordt. Bij anderen komen ze pas bij het oordeel aan het licht. Zo zijn, Verstaan u dit?
Verstaan u daardie vers? Begrijpt u wat dit vers bedoelt? Lees dit weer asseblief. Van sommige mensen zijn de zonden overduidelijk, nog voordat er over geoordeeld wordt. Dit wil sê, as mense hier op aarde sondig, kan almal hulle sonde sien. Dat wil zeggen dat als je hier zondigt, dan kan iedereen dat gewoon zien. Maar party mense sondig so skelm dat niemand dit kan sien nie. Maar er zijn sommige mensen die zondigen zo in het geheim, dat niemand dat kan zien. Maar almal se sonde sal hulle by die oordeel inhaal. Maar uiteindelijk zullen alle zonden straks bij het oordeel zichtbaar zijn. Die sondes wat hier duidelik is, loop so lank vooruit na die oordeel toe. Dus de zonden die hier zo duidelijk te zien zijn, die lopen alvast vooruit naar dat oordeel toe. Maar die sondes wat in die geheim gedoen is, kom agterna na die oordeel. Maar die zonden in het geheim komen daar dus ook nog achteraan. En nou lees jy vers 25. En nu in vers 25. Zo zijn ook goede daden duidelijk zichtbaar. Excuus. En wanneer ze dat niet zijn, blijven ze niet voor altijd verborgen. Lees dit weer asseblief. Zo zijn ook goede daden duidelijk zichtbaar. Is dit waar? Is dat Is dit zo? waar? Is goeie dade sigbaar? Zijn goede daden te zien? Ja. En ook die. En wanneer ze dat niet zijn, blijven ze niet voor altijd verborgen. Al neem dit 42 jaar. Dus dat duurt dat 42 jaar, voordat de verborgen goede dingen zichtbaar zijn. Maar baie keer hou God sekere dinge van ons af weg. Want het gebeurt dus soms dat God voor ons dingen weghoudt. Omdat het nie goed is vir ons om dit te hoor nie. Omdat het waarschijnlijk niet goed is, of niet goed is, dat we het op dat moment niet horen. Omdat ons geswolle hoof kan kry. Omdat wij opgeblazen kunnen worden van het horen van goede dingen. Want as die Here jou geseën het, kan jy dalk hoogmoedig word daardeur. Want als de Heer je gezegend heeft, kun je hoogmoedig daarover zijn. En die Here wil nie hê ons moet hoogmoedig God wees. wil niet dat we hoogmoedig zijn. Hy moet meer word en ons moet God moet minder meer word. worden en wij moeten minder worden. Daarom moet ons niks wees nie, maar hy alles. Daarom moeten wij dus in feite niet zijn en hij moet alles zijn. Hy kry al die eer. God krijgt alle eer. Iemand het gesê, God deel sy eer met niemand. God zegt, ja precies, dat horen we ja. Ons het dit gesing. Ja, ja. Halleluja. Halleluja. Maar dit het my tog goed gedoen. Dit het my geseën om te hoor dat die Here iemand uit die dood uit opgetel het. As dit ware uit die dood uit opgetel. Het heeft me zo goed gedaan om te horen dat God iemand uit de dood heeft laten opstaan. Als het ware uit de dood heeft laten opstaan. God doen wonderwerke. God doet geweldige wonderwerken. En toe het ek en Helen hierdie situasie bespreek. En toen Herren en ik over deze situatie spraken met elkaar. Ons het tot die gevolgtrekking gekom dat 3 van die gawes van die Gees daar gefunksioneer het. Hebben we met elkaar geconcludeerd dat daar op dat moment 3 gaven van de geest hebben gefunctioneerd. Die eerste was die gawe van genesing. De eerste gave van genezing. Want die man het onmiddellik gesond geword. Die man werd onmiddellijk gezond. Tweedens die gawe van profesie. De tweede dus de gave van profetie. Want ek het vir haar gesê, oor 'n halfuur sal jou vader sy oë oopmaak. Want ik heb tegen haar gezegd, over een half uur doet jouw vader zijn ogen open. En derdens die gawe van 'n woord van kennis. En de derde dus de gave van de woord van kennis. Want ek het gesê, hy gaan vra vir kos, hy sal honger wees. Want ik heb gezegd, hij zal hem eten vragen. Want Kan ons die honger Here hebben. loof? Zullen we de Heer loven en prijzen hierover? In 2013 het ek in 'n vorige gemeente waar ek pastoor was gepreek. In 2013 heb ik gepreekt in een gemeente waar ik voorheen de voorganger was. En een van my ouderlinge het my genooi om te kom tee drink na die tyd by sy En huis. een van de oudsten, die nam me mee naar zijn huis, heeft hem uitgenodigd om thee te komen drinken. Hy sê vir my, kan jy onthou toe jy my besoek het in 1985 by die huis? Hij zei, kun je het je nog herinneren dat je een bezoek hebt gebracht aan mijn huis in 1983? Ek het die gras gesny met 'n grasmasjien. Ik heb het gras gemaaid met een grasmachine. En 'n klippie het opgespring en my oog getref. En er was een steentje die daarbij ineens in mijn oog terecht kwam.
My oog het opgeswel en die oog was bloedbelope. En zijn ogen zwelden helemaal op en er was bloed doorlopen. En net toe kom jy daar aan om huisbesoek En te doen. precies op dat moment kwam jij een huisbezoek bij mij doen. Die man se naam is Pine Pinaar en ek sê toe van Pine, laat ek vir jou oog bid. Zijn naam was Pine Pinaar en Lemmer zei, Pine, laten we voor je oog bidden. Hy sê en jy het jou hand so op my oog gesit en 'n kort gebed vir my gebid. Hij zei, je hebt je hand toen op mijn oog gelegd en een kort gebed gebeden. En toe jy jou hand wegvat, was my oog volkome gesond. En toen je je hand weghaalde, was mijn oog helemaal gezond. Kan jy dit nog onthou, vra hy vir my? Hij zei, kan je het nog onthouden wat er toen gebeurd was? Ek sê nee, ek kan dit glad. Hij zegt, nee, ik weet het niet meer. God werk wanneer ons dit al vergeet het. God werkt zelfs als wij het al lang vergeten zijn. Maar in die hemel word niks vergeet wat ons gedoen het. Maar in de hemel wordt niets vergeten wat wij gedaan hebben. Kan jy in die Bybel kyk in Maleagi 3 vers 16 asseblief? Zullen we in Maleachi kijken in hoofdstuk 3 vers 16. Die laaste boek van die Ou Testament, vir die wat nie weet nie. Maleachi is dus het laatste boek van het Oude Testament. Vers 16. Ja. Lees vir ons Koos, asseblief. Zo spraken de mensen die ontzag voor de Heer hadden tegen elkaar. En de Heer hoorde het. Stop. Twee dinge gebeur hier. 1, mense wat God vrees, praat met mekaar oor God. Hier, ten eerste, hier zien we dat mensen die ontzag hebben voor God, die praten met elkaar over God. Tweedens sien ons, God hoor dit. En ten tweede zien we hier dat er staat, en God hoort dat. Lees verder. En de Heer hoorde het en luisterde aandachtig. In het bijzijn werden in een boek de namen van de mensen opgetekend die ontzag voor de Heer hadden, die zijn naam hoog achten. So wanneer ons met mekaar oor God praat, dan word dit in die hemel gehoor. Dus als wij met elkaar over God praten, wordt het daar in de hemel door God gehoord. En nie alleen word dit in die hemel gehoor nie, dit word in die hemel opgeskryf. Het wordt niet alleen gehoord in de hemel, het wordt zelfs opgeschreven. Maleagi 3 vers 16 sê, as julle met mekaar oor God praat, hoor God dit. Dus Maleachi hoofdstuk 3 vers 16 zegt eigenlijk, als jullie met elkaar over God praten, dan hoort God dat. En dan word dit in die hemel En dan opgeteken. wordt het in de hemel opgeschreven. Al vergeet ons daarvan. Ook al vergeten wij dat. Die hemel vergeet nooit De daarvan. hemel vergeet nooit dat. Loof die Here se wonderlike naam. Halleluja. In 1983 was ek en Helen aan die suidkus van die provinsie Natal in Suid-Afrika. Dus in 1983 was ik samen met Helen in de provincie Natal in Zuid-Afrika. Ons het vir 'n paar dae daar lekker gaan vakansie hou. We hebben daar toen samen een heerlijke korte vakantie gehad. En toe het ek eendag 'n droom gehad. En op een nacht kreeg Lemmer een droom. Glo julle dat God deur sy gees aan sy kinders 'n droom kan gee? Geloven jullie dat God door de geest aan zijn kinderen dromen kan geven? Nou, nie alle drome kom van God nie, hoor. Niet alle dromen komen van God. Party drome kom bloot uit die onderbewuste van die mens. Er zijn ook dromen die gewoon uit onze onderbewustzijn komen. In Suid-Afrika sê ons, as jy te veel vleis geëet het, droom jy. In Zuid-Afrika zeggen ze, als je te veel vlees hebt gegeten, dan zul je gaan dromen. Maar God gee wel drome. Maar God geeft dromen. Ek droom die Here Jesus kom na my toe aangestap Ik droomde dat de Heer Jezus naar mij toe kwam lopen. en ek herken hom in die droom onmiddellik. En ik herkende hem onmiddellijk als Jezus in mijn En droom. oor sy skouer draai 'n groot byl. En op zijn schouder droeg hij een grote bijl. En toe hy by my kom, toe draai hy om en nou stap ek saam met hom terug. En toen hij bij me kwam, draaide hij zich om en stapten we samen weer terug. En hoe verder ons stap, hoe klipperiger word die grond. En hoe verder we liepen, hoe meer steenachtig de grond werd.
En die grond word skuins en ek sien ons is hier teen 'n berg besig om uit te En klim. die grond werd steeds schuiner en ik merkte dat we tegen een berg aan het opklimmen waren. En ek sien die pragtige bome staan en ek besef ons is nou op die Libanon. En ik zag allerlei bomen staan. Toen dacht ik, we zijn hier op de Libanon. En die Here Jesus gaan staan en toe kyk hy so na die bome. En de Heer Jezus stond daar en hij keek zo naar de bomen. En toe kies hy 'n boom uit en hy begin die boom af te En kap. toen koos hij een boom uit en begon deze om te hakken. En die boom val op die grond. En Jesus neem die byl en hy kap al die takke en al die blare af. En die boom viel toen op de grond. En toen nam hij de Jezus de bijl. En hakte toen al die takken en de bladeren eraf. En toe sien ek in my droom 'n slee, 'n houtslee met 2 osse En daarvoor. toen zag ik in mijn droom een houten slee met 2 ossen daarvoor. En ek help hom en ons rol die stomp op die En slee. ik hielp Jezus toen om die stam op de slee te leggen. En daar gaan ons nou weer teen die berg af op pad na Nasaret. En toen gingen we met de slee zo van de berg af richting Nazareth. En ek sien in my droom dat ons in Nasaret inkom en by sy timmermanswinkel arriveer. En ik zie dus dat we samen in Nazareth binnenkomen en arriveren bij de werkplaats van de timmerman. Dit was 'n eenvoudige plek was met 'n lae muur, 'n lae houtmuurtjie daarom Ja, dat was een hele eenvoudige plaats met een lage muur eromheen. en so 'n primitiewe dak wat oop was aan die kante. En met een heel eenvoudig dak waarbij het alle kanten gewoon open was. Toe ons nou in die slee inkom, toe stop hy en hy rol die stomp af teen die kant van die houtmuur. En toen kwamen we binnen en toen stopten we en toen werd die stam van de slee afgerold en lag toen tegen de muur. En toe stap die Here Jesus in die winkel, skrynwerkerswinkel in en hy tel een of ander meubelstuk op waarmee hy besig was om te werk. En op een gegeven moment kwam Jezus in de winkel aan en tilde daar iets op om daar mee te werken. En al die tyd was daar nog nie 'n enkele woord gespreek nie. En al die tijd werd er geen woord gewisseld. En hy kyk op van agter sy toonbank waar hy met die hout werk in my oë en hy wys so met sy vinger na my. En achter de toonbank, terwijl hij daar aan het werk was, keek hij naar mij en wees met zijn vinger. En hy sê vir my, maar jy is 'n brandhout wat ek uit die vuur geruk het. En hij zei tegen mij, jij, Lemmer, jij bent een stuk brandhout dat ik uit het vuur getrokken heb. Nou, u hoef dit nie te lees nie, maar in Sagaria hoofstuk 3 vers 2 staan dieselfde woorde. Je hoeft dat niet te lezen, maar in Zacharia hoofdstuk 2 staan 3 vers 3 2. vers 2 staan dergelijke woorden. Daar word die verhaal van Josia, die hoëpriester, vertel. Daar leest u het verhaal van de hoge priester Jozua. In die tyd na die terugkeer uit Babyloniese ballingskap. Nadat ze uit de Babylonische ballingschap waren teruggekeerd. En die priester het met vuil klere voor die engel van die Here gestaan. En die priester stond toen in zijn vuile kleding voor de engel van de Heer. En die Here het vir die priester met die vuil klere gesê, jy is 'n brandhout wat ek uit die vuur geruk het. En die engel had toen tegen die priester gezegd, jij bent een stuk brandhout dat ik uit het vuur getrokken heb. En die Here het gesê, neem sy vuil klere weg en trek vir hom skoon klere aan. En de Heer zei, trek zijn vuile kleren uit en doe hem schone kleren aan. Toe ek wakker word, het ek die droom onmiddellik verstaan. Toen ik wakker werd, begreep ik onmiddellijk wat die droom betekende. Die Here stap teen die Libanonberg van hierdie wêreld stap hy uit. God loopt... Nee, die Here, die Here. De Heer loopt als het ware tegen de berg Libanon van deze wereld uit. En dan soek hy die bome uit wat hy wil afkap. En dan zoekt hij de bomen uit die hij wil omhakken. Hy kies die mense uit wat hy wil gebruik in sy diens. God kiest de mensen uit die hij wil gebruiken voor zijn werk. As hy nie die boom neem nie, kan die boom nie murmureer en sê, waarom het jy my nie gekies nie? Als hij een bepaalde boom niet kiest, dan kan de boom niet in opstand komen, waarom heeft u mij niet gekozen? Ons weet in die kerk van Christus het elkeen 'n rol om te speel. We weten dat we in de gemeente van Jezus Christus ieder zo zijn taak, zijn rol heeft om te doen.
Nie elkeen is die oog en nie elkeen is die oor en nie elkeen is die voet nie. We zijn niet allemaal of oog of oor of voet. Maar daar is voete en daar is ore en daar is oë. Maar er zijn ogen en er zijn voeten en er zijn oren. En wanneer hy jou afgekap het, maak hy jou los van jou wortelstelsel. En als God jou omgekapt heeft, dan maakt hij jou uit jouw wortelstelsel los. Hy maak jou los van jou sekuriteite wat die lewe jou gegee het. Hij maakt je los van al jouw zekerheden die je in je leven hebt ingebouwd. En jy val, die boom val. En dan val jij als een boom. Maar jy val binne in die arms van Jesus. Maar je valt in de handen van Jezus. En dan sit hy op jou op die slee en dan vat hy jou na die werkswinkel. En dan legt hij jou als het ware op die slee en dan neemt hij jou mee naar de timmerwerkplaats. Maar wanneer hy daar aankom, begin hy nie dadelik om met jou te werk nie. Maar als hij daar aankomt, gaat hij niet onmiddellijk met jou aan de slag. Hy rol jou van die slee af daar teen die houtreëling dat jy daar lê. Hij rolt jou eerst van de slee af en legt jou tegen de muur aan. Want jy het nog te veel sap in jouself wat eers moet verdamp. Want er is nog te veel van jouzelf in de stam en dat moet er eerst uit. Hout moet drogen. Dan wanneer die hout uitgedroog het, dan neem hy die hout en dan maak hy 'n pronkstuk daarvan. En als je het dan uitgedroogd bent, als jouw sappen eruit zijn, dan neemt hij jou en dan maakt hij van jou een pronkstuk. Maar jy is 'n brandhout wat ek uit die vuur geruk het. Maar wij zijn brandhout die uit het vuur gerukt zijn. Jij. Dit beteken dat die vorige aand, toe die timmerman klaar gewerk het, hy by die vuur gesit en sy hande warm gemaak. Dat betekent, toen hij klaar was met zijn werk, hij bij het vuur zijn handen gewarmd heeft. En toe hy so kyk na hierdie ou knoetsige stukkie stomp wat hier lê, toe dink hy by homself. En toen hij zo naar het vuur keek en al die knoestige stukken hout in het vuur keek, bedacht hij bij zichzelf: Miskien kan ek met hierdie stuk hout iets doen. Misschien kan ik met een van die stukken hout iets doen. En toe pluk hy my uit die vuur uit. Toen plukte hij mij uit het vuur. En hy stamp die kooltjies af en hy druk my onder die sand dat die vuur moet verdoof. En hij schudde de kooltjes van het stuk hout af en deed het stuk hout in het zand zodat het zou doven. En die volgende môre het hy my opgetel en iets met my lewe begin doen. En de volgende morgen heeft hij mij opgegraven en heeft hij mijn leven kunnen gebruiken om iets te doen. Hierdie droom, deze droom, het my nederig gehou vir baie jare. Heeft mij nederig gehouden al die tijd. Want die Here het vir my gesê, jy's nie eintlik goed genoeg om vir my te werk. De Heer heeft tegen mij gezegd: in feite ben jij niet goed genoeg om voor mij te werken. Maar ek het tog gedink dat my genade vir jou genoeg kan wees. Maar ik heb toch gedacht dat zijn genade groot genoeg is voor mij. Paulus skryf in 2 Korintiërs 12. Paulus zegt in 2 Korinthe hoofdstuk 12. Miskien het jy lus in die Bybel daarna te blaai. Misschien vindt u het fijn om mee te lezen. 2 Korintiërs hoofdstuk 12. 2 Korinthe hoofdstuk 12. Nou, dit gaan in 2 Korintiërs 10 tot 12 oor die apostelskap van Paulus. Het gaat in Korinthe hier van hoofdstuk 10 tot en met 12 over het apostelschap van Paulus. En hoe dat hy homself as apostel moet verdedig en handhaaf voor die gemeente van Korinthe. Hoe zij zichzelf ten opzichte van de apostels moet verdedigen om zichzelf te kunnen handhaven in de gemeenten. En Paulus het 'n wonderlike geestelike ervaring gehad. En Paulus heeft een bijzondere geestelijke ervaring gehad. Hy was op 'n keer weggeruk tot in die derde hemel by God in die paradijs. Op een gegeven moment was hij een keer weggenomen tot in de derde hemel, paradijs. Ons weet nie watter geleentheid dit was nie. We weten niet precies in welke omstandigheid dat is geweest. Maar daar is 'n geval in die dorp Lyster waar hulle Paulus gestenig het en waar hy gesterf het. Maar er was een situatie dat hij in het dorpje Lystra is gestenigd. En miskien verwys hierdie geval daarna, ons weet dit egter Het nie. zou kunnen zijn dat opgenomen zijn in de derde hemel verwijst naar dat moment toen hij gestenigd werd. Nou gebruik hy daardie insident toe hy in die hemel was om iets aan die gemeente oor te dra. En nu gebeurde het dat hij dus opgetrokken was in de derde hemel
zodat hij iets kon oordra. iets kon overdragen aan de gemeente. Hy sê, dit is vers 1, dit is waarlik vir my nie nuttig om te roem nie, want ek sal kom tot gesigte en openbaringe van die Here. Ek weet van 'n man in Christus, vers 2, 14 jaar gelede, of dit in die liggaam was, weet ek nie, of buite die liggaam, weet ek nie, God weet dit, dat so iemand weggeruk is tot in die 3de hemel. En ek weet van so 'n man, of dit in die liggaam of buite die liggaam was, weet ek nie, God weet dit, dat hy weggeruk is in die paradys en onuitspreeklike woorde gehoor het, wat 'n mens nie mag uitspreek nie. Vers 5, oor so 'n man sal ek roem, maar oor myself sal ek nie roem nie, behalwe in my swakhede. Want as ek sou wil roem, sou ek nie 'n dwaas wees nie, want ek sou die waarheid praat. Maar ek laat dit na, sodat niemand my hoër mag skat, as wat hy van my sien, of wat hy van my hoor nie. En dat ek my oor die voortreffelikheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, om my met die vuis te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Vers 8. Hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat hy, dis nou die demoon hoor, die demoon, van my sou wyk. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg. Kan jy dit saam met my sê? Kunt u dit samen met mij zeggen? Mijn genade is u genoeg. Kan ons dit weer sê? Kunnen we het nog een keer zeggen? Mijn genade is u genoeg. Want my krag word in swakheid volbring. Want mijn kracht wordt in zwakheid volbracht. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudhede, om Christus wil. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Halleluja! Halleluja. God is goed. Halleluja! God is groot. Dis die woord van my getuienis vanmôre. Dit is het woord van mijn getuigenis vanmorgen. God is goed. God is goed. God is groot. God is groot. God is wonderbaar. Wonderbaar. Deur sy gees deel hy gawes uit. Door zijn geest deed hij zijn gaven uit. Ek sluit af. Ik sluit af. In 1975 was ek 'n jong dosent aan 'n teologiese college. In 1975 was ik een jonge leraar aan een bijbelschool. Ek het sopas 26 jaar oud geword. Ik was toen net 26 jaar oud. 27. 27. Toen nooi 'n gemeente in die stad Port Elizabeth my uit om by hulle te kom spesiale dienste hou. Toen was er een gemeente in Port Elizabeth die hem uitgenodigd had om bijzondere diensten te houden. Dit was my eerste uitnodiging vir spesiale dienste. Dit was mijn eerste uitnodiging voor speciale diensten. Op daardie stadium was daar 'n jong man in Suid-Afrika wat vir siekes gebid het en hulle het gesond geword. Op dat moment was er een jonge man in Zuid-Afrika die voor zieken bad, die dan gezond werden. Hy was so bekend dat die koerante voorblad opskrifte van hom geplaas het. Hij was zo bekend dat hij inmiddels op de voorpagina's van de krant stond. En toe word ek genooi om te gaan dienste hou in Port Elizabeth. En toen werd ik dus uitgenodigd om diensten te houden in het plaatsje Port Elizabeth. Toe begin ek met die Vader oor die saak gesels. En toen begon ik met God hierover te spreken. Ek sê, Vader, luister nou mooi na wat ek sê. Ik zeg, Vader, luistert u goed naar wat ik te zeggen heb. Dink u nie dit sal 'n goeie saak wees as u so 'n paar wonderwerke deur my hande kan verrig? Denkt u dat het niet geweldig zou zijn als u door mij ook wat wonderwerken zou kunnen doen? Dink u nie dat daar baie eer aan die koninkryk sal kom Denkt u as niet u 'n paar siekes gesond dat er maak? dan heel veel eer voor u zal zijn als u door mij zieken zou genezen?
En toe antwoord die Here my, En toen zegt God tegen mij, bly by jou bediening wat ek jou gegee het. blijf bij de bediening die ik je gegeven heb. Ek het jou 'n onderwyser gemaak en jy bly 'n onderwyser. Ik heb jou een leraar gemaakt en dat is wat je zult blijven. En tog het God ook siekes deur my bediening genees. Toch heeft God door mijn bediening zieken genezen. Maar hy wou nie hê ek moet daardie roete gaan nie, daarom hou hy dit van my af weg. Hij wilde niet dat ik die weg zou gaan, daarom heeft hij het voor mij weggehouden. Toch bid ek tot vandag toe, bid ek vir siekes. Toch bid ik vandaag nog steeds voor zieke mensen. Dis nie my primêre fokus nie, maar ek bid vir siekes. Dus niet waar ik primair op gefocust ben, maar ik bid wel voor zieke mensen. Ek is nie 'n profeet nie, maar ek profeteer. Ik ben geen profeet, maar ik profeteer soms wel. Ek is nie 'n apostel nie, maar ek reis die hele wêreld vol. Ik ben niet een apostel, maar ik reis de hele wereld rond. Ek is 'n simpel onderwyser. Ik ben maar een eenvoudige leraar. Is daar iemand wat nie gesond is nie, in die gemeente of van wie u weet? Is er iemand hier die niet gezond is, of van iemand die u kent, Wat siek is of in die hospitaal die ziek is? is of in het ziekenhuis ligt? Staan die gou op, dan bid ons saam. Staat u gauw op, dan gaan we samen bidden. Verder, as daar iemand is wat nood het, of 'n krisis het, of 'n gebed het vir God, wat u vra, Here help my, staan u ook op. Verder, als u een nood hebt of een hele moeilijke situatie, of als u wilt dat God door gebed in uw situatie komt, gaat u ook opstaan. Hemelse Vader, ek dank u, dat ek my hand kan ophef oor u kinders. Dat ek 'n woord van genesing kan spreek in die naam van Jesus. 'n woord van bevryding in die naam van Jesus. 'n woord van troos in die naam van Jesus. 'n woord van voorsiening in die naam van Jesus. En dat u verheerlik word. Vader, deur u seun. Amen. Dankie. Dank u wel. En de gemeente zegt amen. Gemeente, we zijn bediend door een eenvoudige leraar met het woord van kracht. Amen. En dat kan alleen de Heer doen. Ik wil u vragen om de handen uit te strekken naar Lemmer en zijn familie. Amen. Het is goed om gezegend te worden, maar het is ook goed om tot zegen te zijn. En wij kunnen tot zegen zijn met ons eenparig, eendrachtig gebed. En geloven dat God ons gebed hoort en verhoort. Vader, wij danken u, Vader, voor deze bijzondere dag. Zoals ik zei, Vader, deze dag is bijzonder, omdat u hier bent. U maakt deze dag zo bijzonder, Heer. U hebt uw dienstknecht, Heer, en zijn vrouw, Heer, mijn God. En, Heer, mijn God, de voorgangers van horen, gezonden, Heer, mijn God. Om ons tot zegen te zijn, Heer, met de bediening van het woord, met het onderwijs. En, Heer, wij hebben ontvangen. En wij danken u voor wat wij mogen ontvangen deze dag. Wij danken u voor dit simpele onderwijs, Heer, mijn God, met kracht. De kracht van de Heilige Geest. Wij danken u, Heer, dat u uw woord bevestigt. In de naam van Jezus. En Heer, wij willen ook tot zegen zijn, Heer. Door voor hem te bidden. En wij bidden, Vader, in de naam van Jezus. Het werk dat u aan het doen bent in hun leven. Dat u het voortzet. Dat u doorgaat met hen, Heer, mijn God. In de naam van Jezus. Heer, u weet wat ze nodig hebben om door te gaan. En u zal wonderbaarlijk voorzien, Heer, mijn God. U weet wat ze u gevraagd hebben. En u zal antwoorden, Vader. In de naam van Jezus.
Heer, dank u wel, Heer, mijn God, dat u zo kilometers ver hebt geleid, Heer, naar Nederland, om te bedienen met het woord. Heer, u hebt een bedoeling daarmee. Dank u wel, Heer, mijn God, dat ze hier mogen zijn. En ga met ze mee, Heer, daar waar ze moeten zijn. En zegen hen, Heer. En laat ze tot grote zegen zijn. In de naam van Jezus Christus. Heer, ik wil u danken, Heer, mijn God, Heer, voor hun familie. Heer, gedenk ook hun familie, o Vader. Heer, ik geloof, Heer, mijn God, dat ook deze dag, Heer, na deze dag, getuigenissen zullen zijn, Heer. En ook al zal hij het niet horen op dat moment, Heer, maar hij zal weten, Heer, mijn God, dat u niet veranderd bent, maar u bent dezelfde God, die werkt, die hoort en verhoort. Heer, ik profeteer, Heer, mijn God, dat er ook hier in deze gemeente getuigenissen zullen zijn. Heer, wanneer weet ik niet, hoe weet ik niet, maar ik profeteer, Vader, mijn God, dan na de bediening van deze dag, na het gebed van deze dag, na het profetisch woord, Heer, na elk woord, Heer, dat u gegeven hebt door monden van hem en zijn vrouw, dat, Heer, er getuigenissen uit zullen gaan. Ik spreek het uit en ik dank u daarvoor in Jezus Christus' naam. En samen zeggen we amen. Amen, amen. Wees gezegend in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. In Jezus Christus' naam. Amen. Amen, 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 amen. Prijs de Heere. Mag ik